Ja, goeie, welkom weer bij de eerste beat van dit seizoen. En aan tafel draaien leuke gasten. Jelle B. die komt te vertellen hoe ze zien avontuur bij de Voice of Holland. Nou, Ato heeft van alles mooi naam, alle je lekkers. Wat is dit het vergele ding? Ja, wees door. Ja, nee, ik weet het net. Ja, een courgette. Een courgette en Guillaume neer. Ja, een Guillaume, ja. Oké, nou, dat is wel meer hoeven vertellen. En we hebben hier Gerrit Hiemstra zitten. De waarman, maar hij docht dit ek. Nou, lul mij maar, dat is Gerrit Hiemstra, hè? Ja, dat wist Ja, ik ben het echt. Ja. Ja. Hey, Cecile dus echt, boeten het Ja. waarman wezen. Wat is daar nou, wat is die passie? Wat is dat zo mooi, hoor? Ja, vrijheid, hè? Vrijheid. En uitdaging. Dat zijn eigenlijk de twee belangrijkste dingen. Ja. En de Ja. hele, van Amerika naar Nederland, Ja, aan het Zielenwest. Nou, dat Ja. zijn mooie beelden van te zien en de praatwaans via door. oké. Aan de andere kant van de waarman. Ja. En wat we nog meer doen, we ben ik de hele week in het kunstensdorp in Panjem. Dit beeld wordt broekt in ons nieuwe Ipeloftspul van Stefan Belderbos. En dit is de heilige Lucia. En die had hier een paar 100 jaar geleden wennen hier in de buurt van Panjem. Ja, Jelle B. waar het net op zien. Muziek doen ze op een trouwerij of op een dorpsfeest. Nou, dit weekend mocht hij optreden voor 2,3 miljoen mensen bij de Voice of Holland. Hey Jelle, ik zie de kleer. Bakje chips, cola's, die voetjes omheen. Ik denk, dit wordt hem. Ja, En dat draaien ze net. nee, wat wel spannend. Ja, Vond je het spannend? Ik kreeg zelfs zwit van. Ja, Maar hoe viel de Stodi? ja nou, ik wist natuurlijk dat ik net terug weer. Nee. Dus voor mij weer de verrassing er wel wat al. Alleen nog, ja, natuurlijk, wie het hartstikke spannend. Hoe komt het ervoor? Hoe ziet het eruit? Hoe klinkt het? Want ik heb het echt nog niet jet. Ik heb nog niks, jongen. Dus ik voel het wel mega spannend. Daar had het jongen van. Ja, ik had toevallig het jongen. Ja? Ja. En, hoe deed dit? Nou, hij deed het goed. Maar ik dacht van ja, had ze dat nodig, joh. Oh, Ja, kijk, dat is mooi. Nergens voor nodig. Maar- Succes komt vanzelf. Maar Jelle, dat is de medley. Ja, Zaten wij die kennen, want dat doste op de feestjoen en op de trouwerij en ek. ja. En ja, dat weer eigenlijk het probleem. Nou, dat weer het probleem. Nou, ja, aan de ene kant weer dat probleem. Aan de andere kant, als je alles wat je vreet Sean hebben, dat is gewoon hoe ik ben en hoe ik echt graag wezen wil. Dus ja, dan ben je dan toch heel grutskop dat het zo oerkomt. En van iedereen die zei, nou, dit is precies Jelle. En wat weer het leuk en wat Ja, weer te gek. En ik ben de eerste, dat wil ik echt even zeggen, de eerste in 4 weer The Voice wereldwijd die het dwart om een medley te dwan in plaats van één verske. Ik zei, nou, ik wil het zaak graag dwan. Als je het leuk vindt, want Martin hoe lees, dan doe ik het. Nou, en zijn we er hartstikke Maar enthousiast zij voor. hebben wel zijn. We konden net jaren hoe die zong. Dus we wisten net echt exact wat nou zijn kwaliteit is. Nee. Waar is er dan toch net van? Dat is- Nou, ja, natuurlijk is het naar het programma om terug te gaan, hè? Om zo ver mogelijk te komen. Sterker nog, ik ging erheen en ik denk, nou, dit programma, dit wil ik graag winnen. Hè? Op zo'n manier. Maar uiteindelijk draaien ze net en uiteindelijk zul je terug en dan denk je, ja, het is echt wel logisch dat ze net draaien of zo. Want ja, er komt net in het noemer of zo. Hè? Dat is is van het letter wel logisch. Toen is het waarom ze eerst. Nou ja, zeker. En helemaal toen ik het commentaar ik jaren van, nou ja, we weten net precies wat we met mij matten. Het entertainmentgehalte is te hoog, vond ik heel leuk. En, maar toch, positief. ja, dat vond ik echt te gek. En ze ben heel nieuwsgierig, want aan het eind van het clipje zus ik dat ze alle jaar toch even willen zien van, waar zitten daar op het podium? Ja, en daar kun je toch alleen nog maar gruts op Maar wezen. Gerrit zei het kreeg al. Daar is het eigenlijk net neder. Of heeft het wel neder, juist als artiest, om bij de Voice? En Nou, ik gooien ze die er dan nu nog in de eerste ronde. Is dat goed voor jou? Ja, het is sowieso goed, want mensen zeggen die. En nogmaals, zo ben ik. En zo wil ik graag wezen. En dat wil ik echt zien onder mensen. Maar het is natuurlijk wel zo, nou bijvoorbeeld, wie kan wie hartstikke druk. De Facebook, Twitter, Dus dit, we al je hebben een terug. filmpje, we hebben eventjes die Facebook-tijdlijn Oké. erbij pakt. Ik heb wel even een Uh-oh. zin. Nou ja, er gebeurt er ongeveer dit. Hartstikke idee. En dan springen er een peer uit. Nou, super gedaan. Blijf altijd trots op jou. Nou, kijk, Ja, dat zijn dat is leuke mooi, hè? berichten. Voor mij ben je de winnaar van de Joen. Ja, dat is Willem, die is Wappie. collega. Ja, mooi. Kijk, Ja, topper. topper. Maar is het dan zo dat ze wel zeggen in de reclame, maakt het natuurlijk wat voor reclame dat krijgt als meneer wist? Nou, kijk, het is sowieso goed. En ook omdat ik het gewoon voor mijn gevoel hartstikke goed dien heb. En ja, maar als je terug in, en nou komen er 2000 volgers bij, dat is hartstikke protte, echt. Alleen dan had je terug Ja, in, dan, als je maar naar Johannes of Iris, ja, komen er 40.000 volgers bij. En dat is natuurlijk wel het verschil. Maar aan de andere kant, ja, nogmaals,
ik voel het gewoon te gek. En ik heb dienst wat ik voel. En ja, daar ben ik gewoon hartstikke blij mee. Ja. Nou, we hebben in ieder geval even van die oorlopminuut genieten, kind. Die hele mooie oorlopminuten. Ja. En we zullen vaker nog tegen. Nou. Ja, zeker. Nou, Ato heeft helemaal niet mooi. Nee, het spijt me niet wel. Ik mag heel wat uitlezen bij de familie, want we gingen verleden week aan een feestje en iedereen heeft Royale B. Ik zei, sorry jongen, ik hek ja. En nog zeg ik nice hem, hè. Dus, Ja, dat is mooi. ik wist het echt net. Nee, maar ik hier nog nooit van een gele couchette. Nee, dus dat dat is... fantastisch die man echt. Misschien maar is wel iemand, want hij is wel heel... hij kent u dat. Want dit komt uit onze tuin. Hij heeft nu lezen, dat weet je misschien al hier net. Maar we hebben een bientuin. In de bientuin hebben we vrienden hier opstarten. De kamer is net zo vol. En nou dus wol. Ja. Hè? En dit is de risping, hè? Zeg je dat steeds in het Fries? Een lidsdeel van Oost en dat weer fantastisch. En dan hebben we er extra goede past zelf, maar ja, dat is weer leuk. Alles had het knap dingen. Nou, dit is een gele couchette, maar ik zeg deze. Want ik heb filmpjes zien op Facebook. Daar heeft filmpjes maken met die zon. Ja. En wat die Dit is de spaghetti pompoen. Dit is, als je denkt door de middensnij zit er gewoon spaghetti slierten in. Dat was nog een keer, hoop ik, hè? Dat Dus lijkt wel even een keer. Dan smeten we hem in de amer, dan sieren we hem even en dan maakt hij hem los en dan hebben we spaghetti. Veel makkelijker dan die drukte met de Italianen. Ja, ik heb het wel weten. Wat dat... Dat is de peerse boerenkool, Gerrit. Oké. Dat is via alleen de kleuren zo, de smaak is hetzelfde. Oké. Ja. Nou, En binnen nog meer, want Gerrit is boerenzoon. Binnen Ja? zaken die het bekend voor komt. de woordbandjes, hè. Dat, Ben deze? ja, dat ben ik, ja. Ja. Kom uit een Ja, productie mooi van, giel. ja. Ja. Kan ik al wat eten? Of, Maar dat is toch wel wat in, man. Krijg ik gewoon die kool binnen, hè. Maar zullen we even zien, want ja, ze is er nog net bij. De zinnen in die lippen. Ja. Miranda Werkman. Maar zet wel even op zacht. Ja. Hey Aad, jongen. Hey Miranda, oude vakantieganger. Hoe is het? Nou, wel aardig. Is de simmer wat terugkwam zonder mij? Ja, het weer wel dreig, hè? Ja, die warme persoonlijkheid houden we wel meest op het toe. Maar Want het werk hier wel terug. ja, in de tuin gaat het altijd terug, hè? En ik heb die spekbijnen beloofd, hè? En nou, die ben er. Dus, Kan je me helpen? best. Gewoon erop plukken. Gewoon erop Die leuk. ben nou kleer, de spekbien. Die allerdeksten, die ziekste maar aan. Hoe is het mooie stuun? Ja, super. Hartstikke mooi. Het had knap groeid. Zoals maar een spekbijnen. Deze die ben haast 20 centimeter. Ja. Dat is haast net vaak zo mooi, hè? Maar het weer een goed seizoen. Zullen we even een inspectie doen? Wie kan wel een rondje doen. Dit binnen de peerse te sjerten, zei je dan, sperzieboontjes. Oh, ja. Die gaan normaal hebben we altijd groen, maar dit is met volle beter. Die kent geen slecht waar, de oogst is altijd goed. Maar die kinderen nou ik al. Die, ja, als het een meeltje hebt, maar dan kan ze er nog wel oplukken. Zie, er komen nog wat naaien aan, dat mooi waar bloed. Zo. Ik leer. Prachtig mooi warrels. Deze ben al haast, ze ben een sabot groeit, ze squor al. De boerenkool. Mooi hè? Wat is die ook mooi. Ja, dit is de peerse. Ja, dat ik wel duidelijk vanzelf. Deze keer snel ik eten. Het zou kennen, maar er zit nog net zo volle smaak aan. Maar snij een wachtje. Ja, is dit wel spreun? Krijg ik nou weer een blomke van. Ik ben altijd met blomkes in en weer. Als er een blomke op is, maar zal even zien dat er een bij in zit. Maar dat bromt zo raar in de maag. Wel lekker. Pittig. Zit hier appelzoen? Ja, hoeveel het tast? Ik zie niks. Nee, dat is er vlak voor. Oh, hier! Ja, en een hele mooie. Oh. Maar die hebben we speciaal bewaren dus. Hè. Die hebben we helemaal speciaal opgekweekt met een hele grote liefde en smaak. Ja, ik ken iemand die het wel zin in heeft. Die hunkert naar zijn appel. Regels dat even? Ik regel het. Ja, Aad, die appel, die luidt hebben daar op tafel, maar die had wat mee, maar waar had hij wat te krijgen? Winger. Ja, dat zei je in het filmpje, dan zie je die dat heel lekker vindt. Ja, af en toe waren je denk ik. Hè? Maar ja, dat wie de eerste keer verliezen hier, Ja, is dat die nog? ging een appel Wat zou de stekker werden? Maar dan door hem door de held, hè? Maar, Ja. maar dit is hem, wie had er zonnig op weg. Dit is, let zien, dit is Er weer één appel en één paard. Kijk op Said. Ja. Oh, goed, ja. Is maar lekker. Nee, dat is echt net te zoer. Nee, dat is een perfect appeltje. Ja, Maar Arjen die zei van hoe brood dan een appel die het echt is. ja dat zou dit hij. is een echt. Nou, appel, Arjen, Ja. de kruising van me, hè? Ik neem hem voor die maai. Ja, krijg van de BM Er zit een hap uit, maar dat is echt wel liefde. Hey, even verder hoe die toen, want ja, dit hele seizoen gaat verder. We begonnen in februari zo ongeveer. Ja. En nou dan, want de laat je al heel zo op, maar hoe gaat het nog verder? Ja, nou, het rent nog wel wat aan einde. Het mooiste seizoen is eigenlijk in de vakantie, dat is altijd zo, hè? En dan is het meeste klaar.
Maar ja, de jest valt er nog wat in en het is al wat jadder als normaal. Oh ja, wat is normaal? Maar qua tuin is het eigenlijk de maand in het voor, nevens vorig hier. En, Klopt het, Gert? Ja, klopt het wel, ja. Hè, dat, Ja. En dat kerst merken in de tuin. Dat Ja. het weer wat aardig stjerren en ja, wat je nou leidt is nog op zijn mooist. Maar wat is dan een vrucht wat eigenlijk nog gewoon in de groen zit te maten of onderbeen? Nou, bijvoorbeeld de waardbensjes, die hebben we er al een maand uit. En die winnen al droeg op laan. Dus die gaan we zat eruit halen, die koers zat teski. Dat gaan we eigenlijk nog nooit gaan. Dan weer pas september, Ja. nou, soms oktober. En dan moesten we een nijdroegje. Dus dat is het verschil al. Maar dat betekent eigenlijk dat we nou al maar de winterpijn, die kinderen al de groen in? Of hoe Nou, doet ja, dat? dit ben winterwartels. Oh, die heeft Ja, er die, al die ben heel mooi. Ja, des al, ja. Nou ja, Ja, de boerenkool zit er mooi bij. Ja, dat kan mooi staan blijven. Dat redt hem nog wel. Oké, dus de tips die komen aan zijn mooi op het Facebook. Die zoon heeft trouwens prachtige filmpjes maken. Ja. Heeft die goed in, het Ja. talent voor. Ja, Kun je wel stage erin bij de omroep. Maar Gerrit, ja, dus het is natuurlijk in Hilversum. We zijn zelf Ja. in de Achterhoek. Dus Ja. het is dan nog dicht bij de natuur zat dat we in Drachten in de jeugd? Ja, zeker. Het waar, dat blijft altijd interessant. Dus ja, praten naar het loftje en dat blijft interessant. Daar kan ik me nog steeds hoe vernuiveren, hoe mooi dat wezen kan. Nou, ik heb zelf ook wat tuin. Alleen geen groente tuin, maar siertuin. Ja. Maar is dat ook bewust om daar mooi onder te wezen? Nou, met de natuur en met eigen... Het is geen hobby. Nee, dat niet. Maar ja, als je steekt groen gaat, dan maakt er wat op. Ja. Nee, maar goed. Ja, en vanzelf de zielerij. Ik bedoel, dat is echt... daar ben ik midden in waar en zo. En dus ja, boeten. Ja. Ik ben wel een boetenmensje om zo te zeggen. Ja. Nou, daar hebben we een spectaculaire beelden van een reis van Amerika waarom naar Nederland en ik de passie en alles wat er omheen hangt. Even zelfs ik het Friesland, want het is toch wel weer lekker even in Friesland te wezen. Ja, zeker. Ja. Zeker. We gaan nou even naar het dwarpje. Dat dwarpje zit onder de reek van Haas en dat is een heel kunstzinnig dwarpje. Dat is Penjem. En daar ben hij een heel soort kunstensek. En nou, het zo is altijd het atelier dicht houden en zelf nooit zitten te denken hoe zal ik wat maken, hoe zal ik wat creëren. Nou is het besloten om de dwarp niet te doen en om te jaren met de mensen in het dwarp, dus het dwarpswenners, om een iepen lofspul te ontwikkelen en te bedenken. En dat heet Dijk vol Dromen. Het stuk dat gaat door een paar dagen in de première en wij volgen alles eromheen. Ik liep met een vriend van mij, met wie ik in Utrecht veel heb samengewerkt, een componist. Liep ik hier over de dijk, het landschap te laten zien. En toen zei hij van, ja, maar je hebt toch ook nog heel veel theaterstukken, performancekunst gedaan in kerken. Met kerkgemeentes heb ik een aantal van dat soort projecten gedaan. En zou het eigenlijk ook niet mooi zijn om zoiets nou hier te doen? Toen had ik iets van, nou, eigenlijk wel een grappige combinatie. Daar heeft hij vlakbij een klooster gestaan bij Penjem, Vinia Domini. Niks meer van te zien. Je kan je echt bijna voorstellen dat zo'n performance die ik vroeger met mensen uit de kerkgemeente heb gedaan, dat je die hier op de dijk doet, een beetje op de plek van dat voormalige klooster bij spreken. Dat je het klooster zo weer een beetje oproept. Hoe lang ben je al in Penjem? Ik ben hier nu zo'n 14 jaar. Eind 99 ben ik hier gekomen. En nou, dit is een prachtig plakje. Ik kom hier oorspronkelijk net bij, maar Waar kom je dan bij? ik kom uit Zaandam. Daar Zaandam? ben ik geboren. Ja, daar ben ik geboren. Ja. En, maar we zijn door de tijd ben we hier gekomen met vakantie en toen hebben we de liefde gevonden voor het Friese land en het Friese landschap en de mensen en de cultuur en de taal ook. En nou, toen ben we hier komen te wennen. En toen ga je het Fries geleerd? Ja, na 2 jaar ben ik begonnen met Fries praten. Ja. Ik film net een boetensteender of zo, of dat we vreemd zijn of nee, dat is... we zijn hier nu al zo lang en ja, we doen ook een soort in het dorp, op cultuurgebied, maar ook vrijwilligerswerk. Ik ben ook voorzitter van de culturele commissie hier in het dorp West. Nou, dan doe ik toespraken in het Fries. Maar dan ben ik ook onderdeel van het dorp. En dat vind ik geweldig. Dit beeld wordt gebruikt in ons nieuwe Iepenloftspul van Stefan Belderbos.
En dit is de heilige Lucia. En die had hier een paar 100 jaar geleden wennen hier in de buurt van Payem. En die zou trouwen met een edelman. Maar op een gegeven moment had zij dus het lichtjoen, de leefde van Christus opvatten. En toen wou ze net meer trouwen met die edelman. Maar ja, doe het koe dat net samen. En toen had ze haar eigen eruit stutsen met een dolk. En dat was een gruwelijk gebeuren. En toen had ze dat, toch een bediende, had ze dat bij die man brengen laten. En nou, toen was de boodschap wel duidelijk en toen ging het dus net terug. Maar had een kunstenaar bestaansmogelijkheden in Payem? Nou, ik denk dat een kunstenaar het overal bestaansmogelijkheden. De plak West-Vennis, dat maakt het net zo vol uit. Als de contacten hebt met een galerie of met een musea of opdrachtgevers, dan maakt het net zo vol uit West-Vennis. Ja, was er nou zelfs ook nog dat hier op een lofspul dijk vol dromen in Payem, dan kan dat. Moet je even naar uw Facebook-site gaan, dan moet je het filmpje even delen en uw liken, dus even zo'n tonken. En dan maak je kans op vrijkaartjes en die kun je winnen en dan, nou ja, dat komt al even goed. Maar doe het even naar uw Facebook-site. Ja, Gerrit, we zeggen het krijg al eventjes een man met een grauw pak op en achter zo'n roer, hè, mag ik zeggen, of een volle zee. Ja. Waar komt dat waar, die passie voor het zien? Ja, dat is een goede vraag. Dat weet ik eigenlijk net. Ik ben er een keer om begaan en dat heb ik wel eens vaker gehad. Het is vaak zo, als het een keer dorst, een keer om te bezieken, dan ben er eigenlijk maar twee mogelijkheden. Of vindt het helemaal neer, dorst het nooit weg. Of is het helemaal, best er helemaal, wordt van, best erbij van. Ja, want we hebben die beelden, dat kunnen we even zien. Dat, van een mooie reis ook. Ja, fantastisch. Zie je dit er? Ja. Dit is wel heftig, ja. Waar is dit? Dit is ergens op de oceaan, tussen Amerika en de Azoren. En ja, ik ken er nooit. Ik maak er net aan denken. Ik voel dadelijk van dingen afspringen. Ik vind het echt helemaal niet. Ja, nee, maar dat is hele grote mensen die denken van, oh, dat is gevaarlijk. Hè? Zo is het wordt waan. Nou ja, er zijn hele grote mensen die het over de oceaan varen. Dus ik dacht van, nou ja, dan zal dat ik wel kennen. Dus dan als het wat vertrouwd is, dan leven we dat maar muziekje. Nee, net alleen nog. Nee. Nee, zo, het hele verhaal is, ik haal op een gegeven moment, zocht ik een grotere boord. En nou, ik wil graag, wie ben begonnen met een waaskipje in Balk, Slettermaar. Ja. En toen ben ik in mei op zee. Nou, dat vond ik zo mooi. Dus toen dacht ik, nou... Maar wat wie dat mooi dan? Wat wist dat nog? Ja, de vrijheid. Je bent los van alles. En je kent alle kanten uit. Je zorgt ook alles. Ik bedoel, de loft. Het is heel wijds. Ik weet niet hoe je dat uitlezen, Maarten, maar... Nou, dat is lekker. Vrij... Je zit in ieder geval net in een kantoor. Nee, precies. Ja. Dat is het. En ja, ik vond het voortdaags mooi. Dus ik dacht van, nou ja, uiteindelijk moest er een groter boord komen. En nou, dan ben je even te ziekje. En net een goedkepen ook, hè? Nee, maar goed, het hing ook wat van het budget af zelf. Het budget was op een gegeven moment ook wat groter. Nou, neem eens wat. Nou, nee. Hoeveel auto's binnen? Nee, de maat me net wel. Maar zo, op een gegeven moment, ik kreeg het advies van, probeer iets zo vol mogelijk boorden uit. En uiteindelijk komt er een boordje in die het bij die past. Of eens is het oorzom. Er leidt ergens een boord en die ziet het een skipper. Die ziet het een eigenaar. En op een gegeven moment komt hij langs. Filosofisch is heel filosofisch. En toen had ik een keer zo'n type boord zien. En toen dacht ik van ja, dit is het. Ik wist helemaal niks van boord. Nou, ik wist net dat het een goed schip was of een minskip. Daar wist ik helemaal niet van. Uiteindelijk bleek het een heel goed schip te zijn. Maar wat wie er dan? Wat in ja, de sfeer, hoe het alles zit. Ja, ik weet niet wat het is. Maar net hoe grut die is, zeg maar. Nee. Nee, ik weet het net, hè. Maar... Nee, uiteindelijk. Nou ja, ik wie er dus uit. Ik dacht van, nou, zo'n boord maakt me haar. Zie ik je op internet. Maar ik wil wel een boord hebben waar ik recht op in steenkoer. Binnenin. Als een waaskip gewend bent, dan is het 2 meter trein of zo, dacht ik. Ik ben haast 2 meter, ja. in 94. Dus toen had ik de liste uitzocht, werd ik recht op in steenkoer. Nou, dat wief uiteindelijk weer dan ook wat langer. Dik 14 meter. Nou, op internet zie ik je. En toen leidde er een interessante boord in Amerika. Ja.
En dan zit te denken van... Nou later hier in Nederland samen te boord te kepen, maar ik nog naar Amerika om boord te kepen. Ja, toen dacht ik, waarom ik net? Ja. En dan keepie en dan mooi waarom? Ja. Zo, toen, is, precies. Toen moest hij vanzelf naar heen. Die ik vanzelf van tevoren wel nadacht hoe het koe. Maar ja, als je dan de kans had, ik dacht, nou, dan word ik mij. Ja. Dus toen had ik bemanning regelen, skipper inhierd, die uiteindelijk alles regelen had, want ik hier helemaal geen oceaanervaring. Nee. Dus ik ben eindspassagier op mijn eigen boord. Maar het was wel een geweldig mooie reis. Fantastisch. Ja. En nu is het ook zo dat je smees kreeg helpen, hè? Want het gaat dan letterlijk alleen nog om het ziel, maar ook om het waar. Een soort van waarcursus. Op alleen begint het Lokaanse weer in oktober. Ja. Wat doe je dan? Nou, dat is ook tijdens die zeereis ontstaan, dat idee. Want ik hier dus een skipper mee, die wist alles van het varen. Maar van het waar niks. En toen dacht ik, hoe kan het nou? Dus waar die Gerrit even op dek? Ja, nee. Is dat buigenruin? Ik heb zelf van alles regelen in mijn laptop en zo. En ik hier een antenne en ik onderwijs koek dan wat gegevens binnenhalen. Kaartjes, waarkaartjes. Nou, ik zei, wie is aan het sturen? En ik zei, nou, ik zal even het waasje. Kaartje downloaden, analyseren. Jelle letter kwam ik weer in de Kuip. En toen zei ze van, best er zo lang mee bezig? Is je nooit langer dan 4 minuten naar je waarkaart? Nee, ik zei, als het goed warm was, dan mag er 10 in stekken. Dus toen eigenlijk het idee werd ontstaan van, nou, misschien kan ik die zielers nog wat leren. Ja, dan zit je dit trouwens nog fijn. Prachtig. Ja, geweldig. En hij snekt nog een walvis? Ja, dit is mijn zoon trouwens. Oh, wat leuk. Die wiet een fitje. Zie een walvis langs de boord? Nou, dat is echt uniek. Ja. Dan is het eerst gewoon te checken op het boord, ja, dat gebeurt. Ja, dat jij dan ook nog in het filmpje op, maar zit die onder dus. Nou ja, dat kan eigenlijk gebeuren. En dat gebeurt ook wel. Dat ze lezen te sliepen, krijgt onder water. Dat ze ademhaling kennen. Ja. Dus het gebeurt wel eens dat er een boordje omvat. Dat gebeurt wel eens een keer. Ja, dat is voor het beest vanzelf heel vervelend en van de boord ook. Dus dat is echt een risico. Lidsrisico. Maar nee, dat is uniek. Dat zei iets mij makkelijk. Want uiteindelijk kom je dan als jongen uit Friesland. Ik ga naar de NOS, dan zit je daar, steen je daar voor een miljoenen publiek alle dagen. Dat zal wel spanning opsmieten. Is dit een soort van uitlaatklep? Nou, nee. Zo zoek ik het net. Ik heb geleerd, onder andere terug het werk bij de NOS, dat ik meer ken dan dat ik van tevoren dacht. Oh ja? Ja. En dat is dit ook wel wat. Ik dacht van tevoren, op een gegeven moment mag je er een beetje in starten. Dan moet je denken van, wie shot wel. Wie beginnen er aan? Wie sjoggen wel waar het skip strandt. Ja, dat is een verkeerde uitdrukking in dit verband. Maar zo is wel een beetje mijn instelling inmiddels one. Maar door hier is dus nooit verwachten dat die Gerrit Hiemstra u drachten? Nee. Als het van tevoren had ze me dat van tevoren... Nou ja. En ik hier net verwachten dat Gerrit Hiemstra altijd een crazy driedelig daar als een zeeboek op zijn ding stier. Nee, maar ja. Waarom ik net? Maar wat betekent het uiteindelijk? Want ik bedoel... Wat leer je er dan van? Nou, ja, wat leer je ervan? Hoe moet ik het uitlezen? Dat je toch, als je de goede dingen doet, dat je toch iets bereiken kan, wat je van tevoren misschien net dacht hier. Nee, oh Jelle. Ja. Ja, nee, dat is echt... Dat is dan de vraag of de goede dingen deen heeft natuurlijk. Ja. Nee, maar sure, dat is mijn hele grote ding. Dat is Medisa, doe best naar de Voice of Holland gang, dat haast die in. En een hele grote meisje die had het zien, die had dacht van nou, die had net hellen. Maar ze weten nou wel wat JLB is. Ja, nou dat hoop ik wel, ja. Ja, en de volgende keer neemt deze ervaring bij mij. En dus wist er nooit minder van. Gewoon beginnen. Scherm was de uitkomst. En als het, hoe mag ik het zeggen, als het de goede dingen van uitpikst, wist er nooit minder van. Ik kan helemaal Gerrit inrijden. Ja, jongen. Ga ik altijd in, jongen. Maar ik vind het geweldig inspirerend. Ja. Tegen dank, heren, want het spiegelgenoot zit dus hier erop. Neem even wat van die greens mooi voor aan mijn huis. Succes met alles wat je hem doet, Jelle. Wij zien elkaar feest alweer eens op een feest. Zeker weten. De filmpjes. Maar het is het mooiste van de tuin en Gerrit. Nou ja, ik wou wel weer eens even naar de televisie best. Oké. Ja, morgen ben je er weer met Bient. En dan zit Hans Anker hier, want die praat nu eens over de weken van de rechtspraak. Maar hij heeft het ook over zijn slimme ongeluk. En de revalidatiewet hij nou al man mee onderkomen is. Dus dat hebben we morgen. En van nou nog een hele mooie joen verder.